laten we zeggen, vervangst ervoor. Het is 16 minuten over 10. Dit is Haarlem, Heemstede en Bloemendaal. Haarlem 105. En we vertellen altijd heel graag wat er in de stad gebeurt. Exposities, andere evenementen. Of als we het gewoon leuk vinden. Bijvoorbeeld straks om 12 uur. Heisa, gewoon vanuit de Grote Houtstraat. Maar soms doen we het ook andersom. We hebben ook exportproducten. Namelijk kunst uit Haarlem die naar buiten gaat. Laten we Alkmaar even als buitenland bestempelen. In Cool 310 is vandaag geregeld een expositie van Haarlemse kunst. En aan de telefoon heb ik daarover Bert Maurits. Bert is kunstenaar. Hij gaat exposeren in Cool 310 in Alkmaar. Nou Bert, goedemorgen. Hoe ben je er eigenlijk in Alkmaar terechtgekomen? Ik ben min of meer eigenlijk gewoon uitgenodigd door een goede vriendin, Alice Buren uit Heilo. Ah. En die had deze locatie gevonden en die wilde heel graag samen met mij een expositie organiseren. En je zei meteen ja, begrijp ik. Nou, ik moet je zeggen, vorige maand had ik een hele grote kunstbeurs in Os, in Noord-Brabant. En het werk stond nog bijna ingepakt klaar in mijn atelier. Dus ik kom zo door. Dus je bent al een exportproduct aan het worden. Nou, dat is misschien een beetje groot woord. Ik vind Alkmaar is toch ook wel een zusterstad van Haarlem. Het ligt zo'n beetje om de hoek. Hoewel voor veel Haarlemers het bezwaar was, merkte ik laat. Die zijn toch wel erg gebonden aan de stad, aan het Spaarne. Maar het is Noord-Hollandse kunst, hè? Ja, Noord-Holland. Wij zijn een Noord-Hollander. Bert, wat het leuke is aan jouw kunst, misschien je zegt het zelf ook graag, dat het no-nonsense kunst is. What you see is what you get, zeg maar. Of what you get is what you see. Even, als ik nog niet naar jouw kunst heb gekeken, wat zie ik dan? Je ziet toch wel figuratieve kunst. En waar veel mensen in verschijnen. Het zijn vaak portretten. En het leuke ervan is dat het vaak op bestaande materialen is gemaakt. Er is nu in Alkmaar in Cool 310 een grote expositie. In totaal 45 werken van Alice en mij. En een groot deel daarvan is op oude PTT-postzakken geschilderd. Hé, een beetje een recycle-idee. Het is een recycle-idee, ja. Ja, en dat no-nonsense, dat betekent dat het heel levensecht is? Of is het niet multiple interpreteerbaar? Ik denk dat het een beetje goede kunst is, dat per definitie altijd wel. Maar het is no-nonsense in de zin dat toen ik op de academie zat in de jaren 90, toen was conceptkunst heel erg in en heel erg en vogue. En er waren af en toe totaal onbegrijpelijke, voor mij onbegrijpelijke schilderijen, waar dan een A4'tje met tekst naast hing waar het schilderij over ging. Oh, een lange uitleg. Ja, en dan is het in mijn optiek eigenlijk al mislukt. Het schilderij moet, of het kunstwerk moet voor zichzelf spreken, vind ik. Ja, dus... Dus vandaar eigenlijk de titel No Nonsense kunst. Ja, dus kunst die je in één keer eigenlijk voor jezelf kan interpreteren. Ja. Ja. Ja, in die zin blijft het toch ook wel een zoekplaatje, want sommige schilderijen neigen ook naar abstractie. Maar er blijft altijd wel iets herkenbaars in. Heb je een thema? Ja, in de breedste zin van het woord de mens. Ik ben gek op mensen. Ja, dat geeft wel veel vrijheidsgraden. Veel portretten, ook een opdracht. En dat blijft toch altijd voor mij een inspiratiebron, moet ik zeggen. Ja, dat begrijp ik. Hey, is de kunst onderhevig aan hypes? Oh ja, tuurlijk. Je hebt altijd het fenomeen de waan van de dag. En dat is jouw kunst niet? Of wel? Ja, dat vind ik heel erg moeilijk om dat van mezelf te zetten. Dan moet je over 50 jaar nog eens vragen, denk ik. Ja, nou weet je wat? Ik ben natuurlijk ook een kind van de tijd, hè. Dus ik stond natuurlijk ongetwijfeld alle invloeden uit de samenleving, uit de media, hebben natuurlijk ook zijn weerslag in het werk wat ik maak. Ja, en ook dat je nu bijvoorbeeld op recyclebaar materiaal maakt. Ja, dat, ik moet je zeggen, want dat klinkt dan heel erg alsof ik milieubewust bezig ben. Ik kreeg deze postzakken in begin eind jaren 90 eigenlijk van een buurman van mij, Teun. En die waren gewoon over. En dat was voor mij een hele goedkope manier om ergens op te gaan schilderen. Dus je was duurzaam avant la lettre al in ieder geval. Ja, voordat het mode werd. Ja, ja. Hey, Bert, weet je wat? We gaan er gewoon naar kijken. Waar moeten we naartoe en wanneer? Nou, de opening is vanmiddag al. Dat is om 4 uur in Cool 310. En Cool 310 is eigenlijk een soort patronaat, maar dan ook nog met een tentoonstellingsruimte erbij. Erg leuk. Mooie plek trouwens ook. Ik kan het iedere Haarlemmer aanraden om daar eens te gaan kijken. Zeker vanmiddag. Er staat een leuke band te spelen.
En we hebben de kick-off om 4 uur. Mooi. En als we willen weten waar Cool 310 ligt, dan zullen ze vast wel een website hebben. Ze hebben een website, maar ik kan het je ook vertellen. Het is heel simpel. Koelmalaan 310 in Alkmaar. We gaan er naartoe. Dankjewel Bert. Heel veel plezier. En wie weet, als je weer exposeert in Haarlem, dan wil ik het ook heel graag weten. Ik ga je zeker op de hoogte houden. Nee, bedankt voor het gesprek. Dankjewel Bert. Tot ziens. Hoi.